Bij het Paradies in Roermond vond vrijdagmiddag een bijzondere overhandiging plaats. Plusbus Roermond ontving daar een cheque van €1000, afkomstig van de Remeunse quiz. Het bedrag werd gewonnen door Team Clementina Angels, dat tijdens de quiz op een mooie 5e plaats eindigde. Omdat het team Plusbus Roermond vooraf had gekozen als goed doel, komt het bedrag nu ten goede aan de organisatie. Nou, hierbij overhandig ik u de cheque, €1000 voor de Plusbus. Namens Clementina Angels, de Remeunse quiz. Ik wens u daar heel veel plezier mee. Goed, hartelijk bedankt. U hebt net gehoord, we kunnen hem goed gebruiken, dus we zijn afhankelijk van subsidie en alle beetjes zijn welkom. Wie ben jij? Mijn naam is Patricia. Patricia, een mooie cheque. Ja, Hoe komt dat? absoluut. Nou, wij hebben met onze, voornamelijk de mensen uit de straat, meegedaan aan de Remeunse quiz. En wij waren team 10. En wij waren ongeveer met 30 personen samen. En, ja, 30 keer 30 hè? Of zoiets, of niet? 30 keer van de 65 teams, als ik het goed heb. Ja. En wij zijn een hele club samen, een goede, leuke club samen en heel enthousiast. En we wilden dit graag aan de Plusbus schenken als we wonnen. De Plusbus verzorgt ritten voor inwoners die minder mobiel zijn. Daarmee biedt de organisatie niet alleen vervoer, maar ook sociaal contact en praktische ondersteuning voor mensen die daar behoefte aan hebben. Voor de Plusbus is de bijdrage meer dan welkom. De organisatie draait op betrokkenheid, vrijwilligers en steun uit de lokale gemeenschap. Met deze overhandiging laat de Remeunse quiz opnieuw zien hoe lokale initiatieven, vrijwilligerswerk en maatschappelijke betrokkenheid deze stad weer mooier maken. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Oonktime Roermond en Kampeerwinkel Roermond.